Ach nee! Maar ik vind je grappig dat je de tas hebt. Kom eens bij je resonantiekant. Kom eens op bij Zweden. Die is een kaars. Die is zo belangrijk. Wat dit vind je wel heel belangrijk. Dus nog andere drukkertjes op kan je dat kan spelen. En dan kus maar. Kijk net zo. Druk je kom maar. Kom zo uit. Zeg mooi. Is dat mooi? Heel interessant. En praat er iets met je. Druk maar hoor. Bayar. Asai. Kom samen uit. Daar zie ik je toch al een keer gemaakt. Dat is prachtig. Hier zo sterretjie, een kaarsvispoortje. En zie ik de bloemetjes nu. Bayar hartelijk. Nee, ik ben helemaal met jullie ook lekker. Als dan maar gespeeld, heeft mij al gespeeld.